Hey, vandaag wil ik mal wat met doen wat van droom ik laat horen. Oké, mijn droom. Dit weer interessant, ik wil het ganz te explain. We hadden in een droom, als je dat verten zo, dat du weet en verten. En weet wat dat meint in een droom, wanneer ik dat ook anders met wie het uitbreng, verten. Wat moet ik dat zeggen? En brengt dat anders uit met wie als wat dat een droom gezien heeft. Ja, zo is wat. In een droom hebben we zo'n geloven, wanneer Jezus wordt terugkomen, dan wil we voetsporen zijn in de lof, vielleicht zo wat hoog de boom bij de hekken. Zo'n geloven hebben we. Ik wist dat in mijn droom. In mijn droom had ik dat klaar. Dit is wat we geloven. En iedereen wist dat wanneer we dat dus voor zijn, dan van wat we dort worden zijn, van daarna 5 à 10 minuten wieder. Dan wil we metgenomen worden. Zo'n geloven hebben we. Zo'n droom. En dan op een hoogte zeg ik dat, mijn droom, dus wanneer ik ben weer, dan hing ik aan het huis. Ik kan daar een venster kijken en dan zeg ik dat allemaal, du komt de voetsporen in de lof aan. Jezus zijn de voetsporen. En dan wist ik dat 10 minuten wieder. Van nu bij 10 minuten wieder, dan komt Jezus waar. En dan vroeg ik voets wat vriend, en die wist niet of voets, dat hadden ook al gezien. Ganz kameo, die wist het al. 10 minuten wieder, dan wordt Jezus waar komen. En ik probeerde nog een andere vriend te voelen, en dat schoof niet, en dat schoof niet, en dan weer het al 5 minuten. En Jezus was nog niet gekomen. En dan kon ik den dag nog voelen. En dan zei ik den dat. En dan zei hij, haud de voetsporen niet gezien, maar hij geloofde aan. Dat wie een beetje van het plus boven kamee te zijn geweest weer. Maar al die anderen wat ook nog aan geloven, voor die weer dat ook. Die willen het ook erleven, wanneer er plus aan geloven. Dan zei ik tegen hen, maar dit zal 5 minuten 3 passiert. Zo van nu, 5 minuten weer, wat het vanaf passiert. Wat wie worden metgenomen worden. Ik hoop's. Dan graag ik en zo, oké, nu wil ik met een richting met een voor. En dat deed niet. En dan weer een minuut vergaan, dan wist ik dat nu wordt het passieren. Dan hoop's ik waar en dan waak ik op. Oké. Dat was een droom. En in die droom hebben we een andere geloven. Dat weet ik. Maar wat zegt deze droom? Wat zegt het te die? Wat weet je van die en wat zou je geloven dat die kost geraad worden? Wat klaar hast je dat? In den droom wie ik moel in twijfel. Want dit is wat passiert. Jeder einer van Cameo wist dat. Dit is niet best voor hier waar ik woon. Dit is voor jeder einer wie het zit, wo du woont. Wat weet je en wat zou je geloven? Wat zegt de Bijbel waar we kan geraad worden? Want Jezus van der wat terugkomt. En wat helpt we ons? En deze droom hield ik me aan. Ik geloof, want de voetsporen worden te zijn. En ik wist dat dan moet Jezus 10 minuten weer terugkomen. En ik aan dat geloof, dan weer ik geraad. Zo'n geloven heb ik in een droom. Maar wat zegt de Bijbel? En wat zegt de Bijbel? Wanneer we wat worden zijn, dan als Jezus zijn ware komt dichtbij. Zeggen ze dat Jezus 10 minuten weer wat terugkomt? Weet je, wie zijn 1000 jaar is een dag en een dag is 1000 jaar. Dat weten we nog niet. Maar wanneer we ons met 10 minuten vergelijken, wanneer we ons 1000 jaar met 10 minuten vergelijken, hoe weinig tijd hebben we dan? Goed lees je de Bijbel en goed met gemeinschaftlich met God vinden. En dan vraag je mal, als die woord kan, met schwung met hupsen, te man een entrekking moet komen, er woord die 3 hullen zijn. En dat kan ik niet voor die entscheiden, dan moet die voor die zelfs. En ik bid in Jezus naam dat die woord, dat van die aan klaar krijgen, dat die en je raar het kind Gottes best.